Goeie. Ik ren in de Teufelszeestraße en ik ben op weg naar de Teufelsberg, de Duvelsberg. En het is een van de bulten, wat dat kun je beter zeggen. Bergen nemen ze, maar bulten van 100 centimeter, 100 centimeter en een heel meter hoog. En dan ga je een prachtig uitzicht op de rest van Berlijn, heel groot stuk Berlijn. Je zag rond de Innenstad daar. Dat is prachtig allereer. Maar ze zijn opgebouwd uit de puinval van Berlijn. Grof zijn leidt er één trede van alle puin die het in de oorlog dus ontstaan is. En alle vernietigde gebouwen en zo leidt alle hier. En tussen 1950 en 1972 zelfs rieten de Dijs wel 800 vrachtwagen op een del met puin. Moet je je voorstellen. Er leidt in totaal een per 100 miljoen kubieke meter puin. Al je steen en neem maar op. Dat is vanzelfs, dat is net niet vanzelfs. Dus wij zullen daar eens even zien en dan vertel ik je nog even hoe het verder zit. Als we er binnen en je met mij genietje kennen van het uitzicht. Ze zochten om jou in de deur uit, hier beneden. Ik ben bij het station bij de S-baan kwam, Heerstraße ben ik er uitgegaan. Ja, je zag hier gewoon zo het meisje met de fiets. Dan gingen ze met de fiets op de S-baan. Stap je hier uit en dan fietsen ze naar een voet. Ach, hier de vogeltjes. Dit is al hier. Kliesters. Of de zwarte liester. Hier is het al hier dat goed. Een Amstel auf Deutsch. Dat weet ik bestimmt. Dus je hebt een mooie dag, prachtig waar. Al je goed voor een visite aan de Duvelsberg. Nou, je zag het. Daar leidt een van de beide Trümmerhaufen, puinvalbergen, zeg ik maar zeggen. Op die oren, daar leidt het verlitten radarstation van de Amerikaan. En die had beroekt om die grote radars berichten auto luisteren van de koude oorlogsvijand, als ik het maar nemen. Maar ik ging eerst op deze bult omheen. Met even wat trapjes oprennen. Dus ze is wel weer het zwit op de belen gaan. Maar dat hak van je mijn oor, meisken. Daar gaan we. Nou, we zijn er haast. Dit stukje zal ik nou even opvliegen. Al de geluks ben ik goed getraind. Wat vergeet me. Maar, zo, dit is mooi. In de vierde leidt het radarstation.
Zo, zien of ik daar in de buurt kom ik in. Nou ja, meer wat vogels. Daar lijkt Berlijn. In de dierzas. Oh, wat voor... Excuse. Nou, daar is de tour van de radiofunkturm. Die is uit 1936 en al hier bouwd in het raam van de Olympische Spelen die er houden binnen. En daar, efter had je hem dat zien kunnen, daar leidt Fernsehturm. En dat is op de Alexplatz. Je kent nog wat hoger. En, dat is ook aardig, meesken, dit is een, komen hier een soort om draakje te vliegen. Omdat dat een, ja, er zit hier een soort wien voor zelfs. Er mag er wel wien wezen, maar het pakt toch wat meer wien. Dus, draakje vliegen, dat was ik graag. Zie ik hier ook naar lege flessen en zo. Stage hield. Tja, daar gaat hij mij, daar gaan we even heen. Deze kaas steekt nog in. En dan moet je dus bedenken dat je hieronder dus alle je puin leidt. Vaak ken je misschien die filmbeelden wel van die vrouwen met die holdoekjes en amerkes. En die zo oude, ja, al dat puin alvier, een soort kietling van puin alvier. En dan is dit keer net mijn wetter voor de brand, maar alles zo gauw mogelijk weer in orde te krijgen. Omdat het leven terug gaat, meisje. We gaan weer naar beneden. En weer die trapjes. Nou ja. Ik weet niet al leer, maar goed. Guten Tag. Dan zie ik dus beziek om op die Orenheuvelberg te komen. En ja, ik weet eigenlijk net correct hoe het is. Voor mij lieke spannend als voor hem. Ik moet trouwens nog wel zeggen dat je hieronder
ik nog in een groot complex leidt. En dat has ik net al bouwd kind. En dat wie bedoeld van Hitler, dat is ontworpen door Speer, Albert Speer, zijn architect, persoonlijke architect. En dat zo onderdeel uit maatje van de grote haatstad Germania. Nou, dat had ze na de krieg had ze dat opblazen. En daar is verder al die puin, al dat puin is er doorheen gegaan. Nou, voor de verhoring, maar weer eens omheen. Kom al een beetje dichterbij. Daar tussen de BM leiden. Zo ik bewaking wees of zo, nou, dan vernemen we het wel. Oh jongens, skat. Kom hier, ik wil mijn mountainbikes. Oppassen, het ik erin. Pierre Jevelien kon je hier nog makkelijker in, heb ik begrepen. Maar er was een soort vernielings, maar we zullen eens even zien. Ja, je kunt er wel inkomen, maar dat is nog een hele tour. Dat zou je hem graag willen en ik kan je zeker wel, maar we laten het er maar bij. Je kunt er wel met een officiële gids kun je een rondleiding krijgen. En nou ja, dan ging ik daar nog eens een keer mee. En dan kun je in het gebouw, want daar kun je oors denk ik net inkomen. En ja, gevaar vind ik op zichzelf geen probleem. Hahaha, ze zien me. Maar dat doen we dan een andere keer. Uit Berlijn, tjussie.